Hallo en welkom bij Let's Roeselaren. En ook voor de mensen van Let's Groot Dijksmuiden kan je hierop kijken. Ik ben Steffi en ik ga jullie een beetje meer uitleg geven over hoe je kan inloggen met Let's See. Dus als je naar de site van letsroeselaren.be gaat, zie je daar al het laatste nieuws op staan. En als je dan in de linkerkolom zie je wat is letsen bijvoorbeeld, hoe werkt het, daar vind je ook al informatie op terug. Maar als je wil gaan inloggen, dan ga je naar leden. En als je daarop klikt, dan zie je Let's See. En ook een mailinglijst om dringend of eenmalig te mailen. Nu, het is best als je Let's See gebruikt, want daarop zie je alle transacties staan die daarop ingevoerd werden. Klik je op Let's See. En dan krijg je zo een kader waarbij je je gebruikersnaam ingeeft en je paswoord en waarop je kan inloggen. De eerste keer dat je dit doet, zal je nog geen gebruikersnaam hebben. Dan moet je die nog aanmaken. Dus dan klik je eronder, zie je nog een balkje staan. Nog geen lid, maak uw profiel aan. Als je daarop klikt, maak uw profiel aan, krijg je een nieuwe pagina en hierop kan je al die gegevens zelf gaan invullen. Dus je geeft je gebruikersnaam in, je kiest een paswoord dat je nog een keer herhaalt. Dan zet je er ook je andere gegevens op. Van welke Let's groep je lid bent, hier zie je nu Let's Roeselaren staan. Ook mensen die lid worden uit de legio Let's Groot Dijksmuiden, dus Dijksmuiden, Houthulst, Kortemark, die vallen hier voorlopig nog onder, dus die mogen ook Let's Roeselaren intikken. Dan kan je ook je hobby's meegeven. En heb je ook een kolommetje voorstelling waarbij je bijvoorbeeld erbij kan zetten als er nog andere familieleden zijn die meeletsen. En het is zo dat iedereen die in hetzelfde gezin onder hetzelfde adres woont, meeletst onder één account. Dus ben je met 3 personen op 1 adres die kunnen letsen, dan ga je geen 3 keer lidgeld moeten betalen, betaal je dat maar 1 keer. Je kan ook een veiligheidscode ingeven. Die tik je hierna in. Dat is gewoon om te bewijzen dat je geen robot bent. En dan moet je ook aanwinken dat je de GDPR en het huishoudelijk reglement hebt gelezen. Die kan je aanklikken en dan krijg je een document met informatie. De GDPR is rond de privacywetgeving, wat we doen met je gegevens, hoe die bijgehouden worden. Het huishoudelijk reglement, dat is nog eens de informatie wat letsen precies inhoudt en ook de informatie naar lidgeld toe. Het rekeningnummer staat daarin waarop je kan overschrijven. Het is zo dat je eenmalig 15 euro waarborg betaalt en dat je wanneer je stopt met letsen en je terug op een gelijkaardig beginsaldo staat, die 15 euro terugkrijgt. Je betaalt ook jaarlijks lidgeld, dat is een halve euro per maand. Dus start je aan het begin van het jaar, dan betaal je 6 euro. Start je maar in maart, dan betaal je maar voor 10 maanden meer 10 keer een halve euro. Als je dat allemaal goedgekeurd hebt en ingevuld hebt, dan kan je op toevoegen klikken. En dan wordt er naar een lid van de kerngroep een melding gestuurd dat zij dit kunnen gaan activeren. Dan kan je zelf nog niet inloggen. Dus wanneer je dan terugkeert naar hier, gaat het nog steeds niet werken. Je moet een bevestiging krijgen op mail dat het goedgekeurd is. Wanneer wordt het goedgekeurd? Als je dit maak uw profiel ingevuld hebt en als het lidgeld en de waarborg ontvangen zijn, dan krijg je de goedkeuring. Dat is gewoonlijk binnen een paar werkdagen. En als je dan inlogt, dan beland je op het Let's See systeem. Misschien ook nog even gewoon vermelden, mensen die een paswoord vergeten zijn. Vroeger met het oude systeem moest je dat aan de kernleden aanvragen. Nu kan je gewoon zelf een nieuw paswoord aanmaken, maar proberen te onthouden. Maar het kan hier dus aangevraagd worden. En als je dan inlogt, dan beland je op een scherm dat er zoals dit uitziet. Je zal waarschijnlijk op de eerste pagina, de Let's nieuwspagina, komen. Als er nieuwe belangrijke berichten zijn, dan zijn die daarop terug te vinden. En dan kunnen we eerst in de rechterbalk kijken. Op de rechterbalk zie je je eigen naam staan. Kan je ook je profiel gaan bekijken. Kan je er een profielfoto aan toevoegen, die staat er bij mij nu ook nog niet op. En kan je ook je paswoord gaan wijzigen, dus dat vind je daar terug. En hoe kan je nu echt gaan beginnen letsen? Dat is misschien wel de belangrijkste vraag. Je kan apart de vragen bekijken, apart het aanbod, of je kan gaan naar vraag en aanbod.
En ik heb hier nu bij vraag en aanbod dus Ingrid ingetikt. Ingrid is een van onze mede-kernleden van Let's Groot Diksmuiden. Ik heb haar naam erbij gezet om geen andere mensen te tonen. Maar hier zie je bijvoorbeeld dat er daar al bepaalde vragen zijn en ook bepaalde aanbod. En dat is in een andere kleur. Zo zie je goed dat Ingrid nu op 10 februari 2020 gevraagd heeft van rest snoeihout, takken die moeten in blokken gezaagd worden van diameter 20, 25 centimeter. Dat is een vraag die zij heeft. Zij heeft ook een aanbod. Dus zij heeft ook een aanbod van een ruimte te staden midden in de natuur. En die ruimte die kan verlest worden om dingen mee te gaan doen. Dus stel dat je interesse hebt, stel dat je bijvoorbeeld zegt van die ruimte die spreekt mij wel aan, ik heb iets wat ik zou willen doen, wat ik als letsactiviteit zou willen geven, maar ik heb er zelf niet genoeg plaats voor, dan klik je op dat aanbod en dan ga je naar de pagina van Ingrid. Je kan hier ook op Ingrid haar profiel doorklikken en dan zie je waar Ingrid woont, zie je haar gegevens. Zie je ook hoeveel wieltjes Ingrid nog staan heeft. Belangrijk om te weten, je start altijd met 1500 wieltjes. Als je dingen gaat aanbieden, krijg je wieltjes en kan je tot 3000 wieltjes gaan. Als je gaat vragen en je moet wieltjes geven, dan kan je tot 0 wieltjes zakken. En als je wil weten of die persoon wel actief is, of die persoon iets voor jou doet, maar wel wieltjes genoeg heeft om die te kunnen overschrijven, dan zie je dit ook meteen op het saldo. Het kan natuurlijk zijn dat die persoon ook nog zelf wacht op zijn wieltjes die hij moet krijgen. Dus het is altijd belangrijk dat je met elkaar goed afspreekt, dat je gewoon een mailtje naar elkaar stuurt, maar dat ga ik zo dadelijk tonen. Nog even gewoon in de rechterkolom. In de rechterkolom zie je hier ook verschillende aanbod. Dus je ziet hier 3 keer een aanbod staan dat Ingrid aan te bieden heeft. En je ziet hier ook een vraag staan. We hadden die ruimte die we wilden bekijken. Dus als ik ook hier op de ruimte klik, kom ik terug naar het kadertje van daarnet. Met aanbod. En dan kan je een bericht gaan sturen. Kan je hier intikken. Ik heb interesse in de ruimte. Is die nog vrij op deze dag? Hoeveel wieltjes vraag je hiervoor? Dan klik je op verzend bericht. En dan krijgt Ingrid daar een bericht van in haar mailbox. Waarop ze kan antwoorden en waarop jullie kunnen verder afspreken. Hoe doe je het dan? Stel, je bent 2 weken verder. Je hebt ondertussen gebruik gemaakt van de ruimte. En je wil wieltjes overschrijven naar Ingrid. Dan kan je dit hier gaan doen. Dan ga je hierbij schrijven. Ik stuur x aantal wieltjes, bijvoorbeeld 60 of 120 wieltjes. Tik je 120 wieltjes in en dan klik je op overschrijving en dan zal dit overgeschreven zijn en zal Ingrid die wieltjes rechtstreeks ontvangen hebben. Dus dat is een beetje hoe het werkt. Je hebt het vraag- en aanbodsysteem waarop je alle vragen en aanboden ziet. Je kan apart de vraag, apart het aanbod bekijken. En dan kan je natuurlijk zelf ook een aanbod of vraag aanmaken. Ik heb bijvoorbeeld een vraag en dan tik ik vraag in. En dat gaat om, ik help met taalkampen mee en ik zou daarvoor graag een soort decor maken. En ik heb daarvoor een boom die ik wil maken en iets van stevig karton of andere ondergrond. Dus ik ga mijn vraag formuleren, materiaal om decor mee te knutselen. Dat is mijn vraag. En in mijn omschrijving ga ik nog toevoegen. Ik zoek stevig karton of ander materiaal waarmee een boomfiguur kan geknutseld worden om als decor te dienen. Je kan er ook bij zetten af te halen of ik kan het niet komen ophalen, zou iemand het kunnen brengen naar mij. Dus dat kan je er allemaal bij zetten. Je kan er een foto op toevoegen. Ik heb hier nu nog geen voorbeeldfoto van wat ik wil gaan maken. Dus sla ik dit over. Je kan je categorie kiezen. Is het administratie, beestjes, computer, huis en tuin?
Kinderen, kledij en textiel kopen, lenen, gebruiken of ruilen. Lichaam en geest, studie, transport, vrije tijd. En specialekes, dit zou nu onder gebruiken kunnen vallen, maar het is iets wat eigenlijk niet gaat kunnen teruggegeven worden. Dus ik ga het eens onder specialekes zetten. Geldigheid, hoe lang het geldig is. Wel, ik heb eigenlijk daar niet zoveel tijd meer voor, dus ik ga het op 30 dagen zetten. En aantal wieltjes, ik ga erbij zetten, aantal wieltjes zijn overeen te komen. En dan ga je zelf bekijken van hoeveel is mij dit waard. Als iemand bijvoorbeeld zo'n stevig karton liggen heeft, hoeveel tijd zou die persoon daarvoor willen terugkrijgen? Geef ik die dan 30 wieltjes of dergelijke? Kan ook een prijs per uur gaan aanduiden. En dan zijn we er bijna. Dan kies je nog alleen voor wie het zichtbaar is. Kies je voor leden, wat ik nu ga doen, dan wordt het zichtbaar voor alle leden van Let's Roeselaren en Let's Grotex Muiden. Dus ook regio Houthulst, Kortemark, Staden. Kies je voor leden en interlet, dan wordt het ook zichtbaar voor mensen van de Let's-groep van Brugge, van Tielt, van Ieper. Dan kan je dus ook met mensen uit een andere letsgroep gaan letsen. Ik denk dat dit voldoende is, dus ik klik op opslaan. En dan krijg je een melding, de vraag of aanbod werd geregistreerd. Dus dan ga je op oké klikken. En als ik nu nog eens terug naar mijn eigen profiel ga, dan zie je, ik heb momenteel 1470 wieltjes staan. En ik heb hier ook mijn vraag en aanbod. Ik heb iets wat ik aanbied. Ik heb momenteel kinderspeelgoed over, voornamelijk auto's om mee buiten te spelen. En ik vraag materiaal om een decor mee te knutselen. Dus dat heb je dan zichtbaar. En dan gaan we hopen dat er daar iemand op antwoordt. Ik ga gewoon even nog heel kort overlopen wat er hier nog in de linkerkolom staat. Je kan daar ook berichten zien. Je kan ook adreskaartjes bekijken van de leden. Je hebt de lijst met de leden staan. En je hebt de leden die je kan gaan mailen. Dan gaan die dat in hun inbox krijgen. Dus stel dat je een dringende vraag hebt, waarbij je zegt, ik zou daar deze week bijvoorbeeld nog hulp bij nodig hebben. Dan kan je dat gaan mailen, krijgen de mensen dat in hun inbox te zien. Maar daar wordt geen misbruik van gemaakt. Dus het is niet zo dat je daar 20 mails van op een dag gaat krijgen. Alles wat op dit Let's See-platform geplaatst wordt, krijg je geen automatische melding van. Dus wij zouden aanraden om, kijk een tweetal keer of slechts maar één keer per week, maak er de gewoonte van om in te loggen op het systeem om te kijken of er al nieuwe dingen op staan. Antwoordt er iemand op wat jij geplaatst hebt, dan krijg je er natuurlijk wel een melding van e-mailbox. Je ziet hier ook de transacties, dus hier kan je ook nog eens opvolgen wie welke transacties gedaan heeft. Ik ga hier nu niet op klikken omwille van de privacyreden dat de namen niet zichtbaar worden. Je kan ook gaan interletsen, dat is tussen andere letsgroepen. Elandtransacties, dat is het oude letsysteem. Dus vroeger heette het letsC-systeem, de voorloper ervan was Eland. Sommige groepen zitten nog hierop, maar de meeste groepen schakelen over of zijn al overgeschakeld naar letsC. En dan heb je ook nog de kalender die je kan gaan bekijken. We gaan eens kijken als er daar iets op staat momenteel. Die werd niet helemaal, maar je kan natuurlijk, als je naar de website van Let's Roeselaren gaat, dan zie je daarop de informatie over de huidige agendapunten, kalenderpunten. Ook op Facebook, mensen van Grotex Muiden, die kunnen ons ook op Facebook terugvinden. En die vinden daar ook een recent overzicht van alle interessante dingen die te doen zijn. Ik hoop dat hiermee al een paar vragen duidelijk geworden zijn. Hebben jullie nog vragen? Aarzel niet om ons te contacteren. En dan zou ik zeggen, begin gewoon. Zie gewoon wat het doet. Test eens iets uit. Plaats eens een aanbod of stel eens een vraag. En dan ga je zien dat het zo leuk is om mee te werken. Nog een fijne dag.